Goeien en welkom bij Boppenslag Café. Joen te gast, acrogymnaste Veerle Dijksma, skielerkanon Manon Kamminga en topjudoka Miranda Wolfslag. Manon Kamminga is 20 jaar lang binnen in Houlerwiek. En als ze nog hier is, begint ze met skileren. Net omdat ze dat graag wil, maar omdat haar heid en mem dat betocht heeft. Maar al gauw is duidelijk dat Manon een heel soort talent heeft. In haar allereerste wedstrijd eindigt Manon als vierde. Maar omdat een famke dat voor haar eindigt disqualificeren wordt, pakt Manon toch nog het brons. En van dat moment al ruint het medailles. Nederlandse titels, Europese titels. Manon is de koninginne van het inlineskaten. Maar één ding ontbreekt nog. Een gouden medaille op een WK. En deze simmer op het wereldkampioenschap in het Italiaanse San Benedetto del Tronto komt die dream uit. Op de aflossingskoers pakt Manon Kamminga het goud. Judoka Miranda Wolfslag uit Jouwert pakte bij de Nederlandse judokampioenschappen verliezen hier een gouden medaille. In de categorie onder 52 kilogram. Om 42 kilogram te blijven had ze een soort stingelitten. Geen drop, Geen patat met mayonaise, geen fruitella, geen frikandel, geen ijskoud met slagroom, geen shawarma, geen taart, geen wijngum, geen cola, geen pizza. alweer geen enkel probleem. Maar ja, die chocolade, dat is volgens lastig. In 2003 wie Nienke Klopstra de laatste Friese judo-kampioene. Klopstra was maar liefst 6 keer Nederlands kampioene. Maar Miranda leidt op koers om die prestaties te oetreffen. De derde onbekende kampioene is de 19-jarige acrogymnaste Veerle Dijksma. Together met haar partner Maya Terstegen werd Veerle in 2010 Nederlands kampioene bij de junioren. Op het EK eindigen ze als vierde en in april van dit jaar op het WK in Amerika eindigen ze als negende. En dat zijn super prestaties. Vooral omdat acrogym in Nederland net de A-status heeft. En dus krijgen ze financieel geen stiepen. En dat is een probleem, want Veerle had maar liefst 6 trainers. Ben, Marjolein, Miranda, Jeroen, Pauline en Margreta. Wat zal je doggen? Geen flauw idee, maar ze moet al betellen worden. En wij van het Boppenslagcafé komen mij de ultieme oplossing. Want in België wordt acrogym volsjoen als topsport. En dus presenteren wij Joen, Veerle Dijksma, de eerste turnbelg van Nederland. Die vlag stiet die goed. Oh, De nou, Belgische vlag. Zou het wat wezen voor die? Nou ja, dan heb je wel de A-status, dat klopt. Alleen, ja, België heeft natuurlijk ook agrogym. En ik moet zeggen dat ze daar nog wel een stukje beter zijn dan hier in Nederland. Dus het zal voor mij wel lastiger worden om dan op een EK of WK te gaan staan. Ja, wat is het grote verschil? Daar hebben ze wel die topsportstatus. Hoe volle heger zitten zij in niveau? Nou ja, zij draaien gewoon echt met de wereldtop mee, medailles en zo. En dat is gewoon veel meer trainingsuren nog. En dat kunnen wij gewoon in Nederland nog niet. Nee. Over de tal trainingsuren komen we dadelijk verder te praten. Manon, want skielerien heeft wel topsportstatus. Gelukkig wel. Wat verneemst u daarvan? Nou, ik kan gewoon in Heerenveen wonen. En daar kan ik 2 keer per dag trainen. En ik denk dat ik dan heel wat meer trainingsuren kan maken dan als je bijvoorbeeld naar school moet of moet werken. Ja, de hoes net aan squallen. Jawel, ik doe een module aan de Open Universiteit. Maar ik hoef niet naar school toe, ik doe dat gewoon allemaal thuis. Want daar krijg ik yield. Ja, ik krijg elke maand gewoon een financiering van het NOC-NSF. En daar kan ik mijn huur van betalen en daar kan ik mijn boodschappen van halen. Daar kan ik alles van eigenlijk. Ja, een beetje een studenteninkomen denk ik. Of is het zelfs iets meer? Nee, dat is gewoon een minimuminkomen. Ah, oké. Jaloers, hè? Ja, zou ik ook wel willen, ja. Ja, maar dat zit er net in. Nee, ik moet alles zelf financieren. Ja. Nee. Ja. En Miranda? Nou, ik krijg wel een bijdrage, maar Ja, want judo heeft en topsportstatus en is een Olympische sport. Ja, klopt. Dus, dan ben je spekkoper aan tafel, of net? Nee. Oh, nee, ik maar mag hoe zit dat dan? Ja, ik heb een B-status. Dan krijg je wel een bijdrage, maar dat is gewoon lang niet genoeg. Door persoonlijk heeft de B-status. Ja, dus dan krijg je niet genoeg geld voor een minimuminkomen. Maar toch dus maar in de Nederlandse top. Hoe kan dat dan? Ja, dan moet je bij de eerste zoveel van de wereld zitten. En dus naar Olympische Spelen mogen, dan krijg je wel A-status. Ja. Of kampioen zijn geworden op een World Cup. En dat heb ik helaas nog niet. Nee, want bij hoe heeg stiest in de wereldranglijst? Ik ben net
Ik heb het net even nagezien. Ik had een wildcuprerijden, dus ik sta nu 51ste. Nou, en je moet de eerste 14 moet je halen voor de Olympische Spelen. Dan mag nog even aan het werk. Ja, dus er mag nog heel wat gebeuren. Ja. Of nog wat kilo's eraan en dan onder de 48 of zo. Nee, dat, dat lukt hij net. Nee. Nou zit je hem alle treien in sporten, die het zeker de Arroende Simmer, maar die Olympische Spelen en Europese kampioenschappen en alles. Eigenlijk wat ondersnijden in belangstelling. In de zomer nog wel. Ja. Ja, ik kan... kijk, ik hoor nou wel, kijk, ze hebben Olympische Spelen daar ben ik al jaloers op. Ja. Ik ben gewoon blij dat wij op het WK zo hebben kunnen presteren. En het liefst heb ik daar zoveel mogelijk aandacht natuurlijk voor. Maar daar moet je maar krijgen. Ja, waar zit dat hem in? Is skileren net leuk genoeg dan? Jawel, zeker wel. Ja, heel veel mensen die kennen het gewoon niet. En degenen die het dan wel kijken, die krijgen direct ook echt wel hard voor de sport. En die zien ook echt wel direct hoe mooi het is. Alleen, nog niet genoeg mensen. Er moet nog steeds nog meer worden. Nee, hier is toch wel eens van Manon uit? Nee, eigenlijk nooit. Nee. Ik kende de sport. Andersom, andersom. Nee, van allebei niet. En van haar ik net, van Miranda net. Nee, terwijl wij in dezelfde hal trainen. Ja, dat is echt gek. Dat is toch niet te geloven? Nee. Hoe kan dat? Ja. Nou, het zei ik al genoeg hoe de bekendheid van je sporten. Want acrogym dat snijdt toch vol slijn onder zeker noods aan Epke Zonderland 3 keer door de loft vliegt. Ja, meestal ook als je zegt van ik doe een acrogym. Nou, wat is dat dan? Is dat in het water? Of wat, wat is het? Dus je moet aan iedereen uitleggen wat het is. Dus de sport is alleen al onbekend. Dus laat staan dat ze mij kennen. Dat is al helemaal... Ja, judo krijgt wel iets meer omtinken. Dat komt omdat het een Olympische sport is. Ja, dat is Ja, we zitten nu intussen trouwens naar Dijtsen velen, naar die acrogym. Wel spectaculair. Dus hoe ze qua beeld zou het hartstikke interessant wezen kunnen, toch? Voor televisie, voor de media. Ja, op zich is het wel... ik vind het zelf mooi om te zien, zeg maar. Het is wel een beetje een showsport. Als je ook ziet wat er allemaal omheen gebeurt. Je moet al die mooie pakjes aan met allemaal glitters erop. Ja. En make-up en alles. En die hele dans eromheen. Het is wel een beetje een showsport. Ja. Maar En judo, Miranda, om daarop verder te gaan, vind ik alleen nog maar leuk als het op de Olympische Spelen een finale is. Want ik snap er gewoon helemaal niks van. En ik denk dat een heel soort mensen dat hebben. Ja, zoals acrogym ook dat kun je nog snappen. En skileren, je moet als eerste hoe de finish komen. Maar judo... Ja, dat is heel lastig. Het is natuurlijk duidelijk als iemand plat op zijn rug gaat. Maar anders is het inderdaad lastig. Het is ook moeilijker uit te leggen van als je straf krijgt, waarom. En dan moet je echt inderdaad al vaker naar kijken. Wil je het echt goed begrijpen. Ja, want vergiet het je, zei ik, maar judo? Ja, sorry. Met hetzelfde ook met acrogym inderdaad. Ja, ik ben met heel veel sporten trouwens hoor. Je bent als sporter natuurlijk heel erg op je eigen sport gefocust. En daarmee vergeet je gewoon een heleboel eromheen. Maar ja, inderdaad, ik snap er weinig van. Ja. Maar hoe zou je het omdraaien kunnen dat er toch meer aandacht voor je sporten komt? Of heb je dat net in de hand? Kun je dat zelf gewoon zo goed mogelijk presteren. Met je hele land op WK's, EK's, Olympische Spelen. Niet voor het skileren, maar nee. Ja, skileren geen Olympische sport, zodat het wel wezen matte, nevestij? Ja, dat is mijn sport. Ik vind van wel. Ja. Maar dat zegt iedereen over zijn eigen sport die niet Olympisch is. Ja. En, zit het erin? Ja, ik denk het wel. Binnen misschien hoevolle tijd? Is het nog mooi als actieve... Ja, als het 2020 is, over 8 jaar, dan moet het nog kunnen. Ja, dan moet ik nog mee kunnen doen. Want hoe moet dat bepaald worden dan? Hoe giet ook? Ja, je hebt bepaalde selectienormen en daar moet je moet eerst tussen de selectie komen. En vanuit daaruit gaan de mensen van het Olympisch Comité gaan kijken en die gaan dingen bepalen. En ja, dat ligt eigenlijk niet binnen je eigen kunnen. Ja, want skileren is wel een vrouwsport. Ja, het is echt groter dan een heleboel andere sporten die wel Olympisch zijn. We hebben 52 landen op een WK en dat zie je met een heleboel andere sporten niet gebeuren. Nee, hoeveel landen binnen we de acrogym eigenlijk? Ja, ik denk geen 52, maar ook wel aardig wat. Ik denk een stuk of 30, 35 landen die meedoen. Ja. Dus wat dat betreft is het best wel een grote vrouwsport. Ja, het is vrij groot. Alleen het is gewoon heel lastig voor acrogym om binnen dat Olympische gebeuren te komen. Ja. Omdat dan moet er een andere turnsport uit, zeg maar. En het is gewoon lastig om bijvoorbeeld, zoals Epke, om een turner eruit te gooien. Of
de ritmegymnastiek of trampolinespringen. Die vlier, die kinderen wel uit. Toch? Dit is ook op een vlier. Ja, klopt. Ja, maar dat is gewoon lastig. En daarnaast, acro je zeg maar met z'n 2 of 3. En dat, je hebt dan een onderpartner en bovenpartner. En voor de Olympische Spelen moet je 16 zijn. En als jij dat bovenste meisje, als die 16 is en die moet je nog tillen, ja, dan wordt het ook al lastiger, zeg maar. Dus dan, daar moet dan wel wat aan gebeuren. Dat was jullie weer. Doe bist die jongen die de oren optilt, hè? Ja, ik ben de rechtse, zeg maar. En dat andere meisje, die til ik dan boven mij. En stel, wij zouden wel naar de Olympische Spelen mogen, dan moet zij 16 zijn. Ja. Dan is ze natuurlijk ook alweer een stuk groter en een stuk zwaarder. Dus dat, En dan mag het toch weer een stuk sterker worden. Dan moet ik inderdaad een stuk sterker worden. Ja. Miranda, de zijste de best nummer 51 op de vrouwenranglist. De concurrentie is moordend, denk ik. Ja, die is echt groot. Vooral Oostbloklanden, daar komen vooral heel veel sterke meiden weg. Dus ja, daar moeten we wel tegenop concurreren. Kun je dat niveau ergens nog helpen? Of zal dat altijd een verschil blijven? Nee, we zijn eigenlijk komt het nou aardig op gang. Het is steeds meer dat je ze nou hier ziet wegkomen. Nou, Nederland is eigenlijk altijd al judoland geweest. Dus we kunnen eigenlijk altijd al goed meekomen. Maar ja, het is elke keer, de Japanners zijn toch behoorlijk sterk, Russische meiden. Ja. Maar ze komen ook steeds, Belgen en Fransen komen er ook meer op zetten. Ja. Dus, die beste prestatie ontnoot is stred op de World Cup, hè? Hij is krek behellen. Ja, net 2 weken geleden. Ja. Dus. We zullen er ik beelden van, als het goed is. We zullen ze hier net trouwens. Maar wie dat een zwieren strijd, daar is al. Daar is meer dan. Wie de zwieren strijd? Dit was een hele zware pot. Dit was het gevecht om brons. Nou, ik had net de halve finale verloren. Dat was natuurlijk heel rot. Je verliest en het was ook mijn eigen fout. En dan kom je zo'n partij en ik kon goed die schakeling maken, dat was goed. Maar dan heb je een score en dan moet je vasthouden. En die meid was gewoon heel sterk. Het was echt, het was Franse, echt heel sterk in de armen. Dus ze kon me echt elke keer goed naar zich toe trekken. En zou elke keer goed boven de beet pakken en naar beneden drukken. Maar ik kon het vasthouden, dus ging goed. Dat is een gigantische boost krijg je dan, toch? Ja, dat was echt een hele overwinning. Maar het is echt moeilijk als je dan eruit zo'n halve komt dat je dan direct door moet. Ja, ik had gelukkig nu heel veel tijd ertussen. Okay. Ik heb ook wel eens gehad dat je inderdaad bijna gelijk door moest. Ja. Maar dat is net afhankelijk van, nu zaten partijen tussen. Nog een paar bronsplekken van andere gewichtscategorieën. Dus daar heb je rust. Dat is wel lekker hoor. Dan, want hoe wurg bist nou zo'n partij? Helemaal moe. Ja, het is ook afhankelijk. Ik ben zelfs degene die altijd de verlenging moet judoën. Dus ik sta een beetje onbekend. Oh ja? Ja, heel vaak. En dan in de golden score. Dan was het spannend worden. Ja. Ja, en daar dan nog een score krijgen. En dan sta je toch bijna 8 minuten op de mat. Sowieso 5 minuten voor de partij. Ja, 8 minuten en dat een paar potten lang. Dat is, dat als je het zult, denk je altijd van hi, ha, woe. En dan gaan ze. Ja, dat hoor je heel vaak. Ja. Van, een beetje rollenbollen en klaar. Maar je komt gewoon heel wat bij kijken. Ja. Zelfs inderdaad, je ziet sommigen die lijken heel onactief. Die staan wat stil, inactief. Maar dat is juist, er komt zoveel op kracht aan. En dat is juist eigenlijk nog het vermoeiendste van alles. Het is een leedsfeer sport. Ja. Zij is dat. Skileren is ik zwier, hè? Soms zo. En dan heeft echt ik een zwieren simmerhand. Hij heeft grossierd in medailles. En dat nou een bizar verhaal eigenlijk. Ja. Ongeluk gaan. Wat hierst? Ik was op weg naar trainen. Ik was op de racefiets. En mijn vrouw in de auto zag mij gewoon over het hoofd. Ik zag haar ook over het hoofd, hoor. En die reed mij aan. En mijn hele knie lag open. Dat was echt geen fijn beeld. Met de ambulance naar het ziekenhuis. En ik dacht even, dit gaat mijn sportcarrière. Maar gelukkig... sportcarrière. Dat dacht ik echt. Toen ik naar mijn knie keek, dacht ik, ik kan volgens mij nooit meer lopen hierop. Nee. Ik denk dat echt dat het over is. Ik dacht sowieso al dat het helemaal over was eerst. Maar toen deed ik mijn ogen weer open. En toen dacht ik, ik ben er nog. Ja. En toen keek ik naar mijn knie en toen begon ik heel hard te schreeuwen. Omdat ik dacht, wat is dit? Dit kan niet. Gebeurt dit nou echt? En naar het ziekenhuis. En toen bleek eigenlijk dat de schade van binnen heel erg meeviel. Dus toen was het gewoon hechten, een spalk erom. En bikkelen doe, hè? Want dat gebeurde op 11 juni, volgens mij. Ja, klopt. Ja? En wanneer wie het EK? Augustus? Ja, augustus. Begin augustus, begin augustus. Ja. En Manon dacht, daar ga ik wel naartoe. Ja, ik zei het direct tegen de dokter. En
toen na 9 dagen de spalk eraf mocht, zei ik het weer tegen de dokter. Ja, je weet het, hè, over 4 weken begint het. Zeg, zet dat nou maar uit je hoofd, Manon, zei hij. En ja, toen was het natuurlijk... Ja, op een gegeven moment had ik wel zoiets van... Oh, misschien heeft hij toch wel gelijk, weet je. Het is wel een dokter. Maar ja, ik heb me erin vastgebeten. En het is wel gelukt inderdaad om daar te komen staan. En ja, grossieren in medailles. Ja. En dan komt het WK. Ja, nou, ik had direct vanaf het ongeluk met mijn coach gepraat en gezegd... Ja, het EK komt nu wel heel snel dichtbij. Dus laten we gewoon voor het WK gaan. En als je nog wel aan het EK mee kan doen, dan is dat mooi meegenomen. Maar dat moet je dan niet zien als een moment dat je in je topvorm daar kan staan. En dat had ik ook niet. Dus ik had ook wel echt een beetje het gevoel van ik sta hier, ik moet blij zijn dat ik hier sta en ik moet genieten. En op het WK was dat anders. Toen wou ik wat laten zien. Toen voelde ik me goed. En, ja. Nou, en toen heeft het examen, hè? Ja, nou, de eerste toernooi niet natuurlijk. We hebben een baantoernooi en een wegtoernooi. En pas op het wegtoernooi, de laatste 3 dagen, toen kwam het er echt uit. Ja, heerlijk gevoel moet dat dan wezen, na San Simmer. Vooral de eerste medaille natuurlijk, dan krijg je zelfvertrouwen. Ja. En dan, toen kon ik nog 2 pakken. Ja, heerlijk hè, grossieren in medailles. Heeft al wat medailles aan wand, internationaal? We hebben natuurlijk verschillende internationale toernooien, dat wel. EK, het hoogste wat ik gehaald heb, is een 4e plaats. Helaas net... Wat ik al heel knap is natuurlijk. Ja. Zonder topsportstatus. Ik wou het zeggen, dat zou een aanslachter zijn bij ons, een 4e plek op het EK. Ja, het was op dat moment wel heel zuur. Als we zeg maar, de beste 8 gaan naar de finale. En we stonden al als 4e, gingen we de finale in. En toen op een gegeven moment zagen we de Polen, die waren voor ons. En die hadden op zich een redelijke oefening. Maar die hadden dezelfde score gekregen als de dag ervoor. Dus wij dachten van als we net wat beter presteren, misschien krijgen we dan net die 10e hoger, dat we erboven eindigen. Dus het was heel spannend toen we op het bankje zaten. En we hadden voor ons gevoel beter gedraaid. Alleen toen kwam de score en toen bleken we 500ste lager te hebben. Dat is maar jurysporten, hè? Ja, dat is zeker zo. Dat is, doe is geen jurysport, maar dat is bij judo eigenlijk ook, hè? Ja, ben je ook. liep het me zo vervelend? Daarnet, hè, Manon? Ja, mij ook, ja. Dat is echt wel baal op dat moment, hoor. Ja. Maar als ik er nu op terugkijk, denk ik, 4e van heel Europa. Ja, wie pakt mij dan nog af? Ja, superknap. Geen medaille. Krijg je dan een diploma of zo? Of wat krijg je? Je krijgt wel een certificaat, zeg maar. Ja. Dat je daar geweest bent. Maar voor de rest... Nee. Door turnen dus eerst, hè? Ja, klopt. Maar waarom ben je oerstapt? Ja, dat zijn verschillende redenen. Eigenlijk kon ik het gewoon niet meer aan om zeg maar, echt die top vast te houden. Dan moest ik gewoon veel meer presteren. En toen op een gegeven moment zijn we gaan denken van wat moet je dan? Wat wil je? Ik vond het altijd leuk om naar acrogym te kijken. Ik vind teamsport erg leuk. En daarnaast kun je gewoon veel eerder naar een EK of WK met acrogym. Ja. Wou ik dat met turnen, dan moest ik nog een paar jaar wachten. En dat ging ik gewoon niet halen om dat nog vast te houden. Dus toen hebben we op een gegeven moment in overleg met de trainers gezegd van het is gewoon beter dat je overstapt. En als ik er nu op terug heb ik ook absoluut geen spijt dat ik dat gedaan heb. Goeie keuze maken. Ja, absoluut. Ja. Stel ik nog oude vechtsporten die een... Nee. Bist voort als liedvamke op judo gaan? Ja, ik heb nog turnen gedaan. Ik ook. Ja? Helemaal het rijden turnen? Ja. Oh, serieus? Nou, doe maar even wat, maar je nee, dat was echt niet zo lang geleden. Nee, ik was er niet bepaald goed in, moet ik zeggen. Meer dat judo, want wat loekt hij daar zo onder, het judo? Ja, nou, ik ben er eigenlijk toevallig in gerold. Een neefje die daar ging kijken en dat ik meeging. En ik vond het eigenlijk gelijk leuk. En, dus ik ben blijven plakken. Maar gewoon echt, het spelletje. Gewoon, ook al is iemand groter, dat je die nog omkrijgt. Ja. Dus ze is door de nationale top. Internationaal was het heel goed mooi. Maar hoe 4 keer nog komen, denkst? Ik hoop zo ver mogelijk. Natuurlijk is de Olympische Spelen voor iedereen denk ik al een droom. Maar gewoon zo ver mogelijk kijken waar ik kan komen. Ja. Rio? Dat hoop ik al. Ja, dat is wel. Maar heeft dat ik als doel? Ja, ik wil eerst gewoon kijken van eerst een EK. Daar wil ik voor plaatsen. En dan WK en dan kijken hoe verder. Ja. Hoe reëel is het, denkst, om nou je 50ste op de wereldranglijst? Hoe volk is nog groeien, denkst? Nou, ik ben nu in een jaar tijd van 145ste of naar zo'n 51 gegaan. Dus zo. Ja, je moet de mogelijkheid wel krijgen. Het is natuurlijk wel dat je die toernooien moet hebben. Wil je plaatsen, wil je de punten verhalen.
Maar eigenlijk ja, ik had nu de nominatie, omdat je dan inderdaad punten gaat scoren op World Cups en Grand Prix. Ja, dus dan is het mogelijk, ja. Hoeveel train je hem eigenlijk? Hoeveel traint Manon? 2 keer per dag. 2 keer per dag? Ja. 7 dagen per week. Nou ja, heel soms. Eentje minder. En Do? Ja, 20 uur in de week. Eigenlijk toch wel, ja. En Do? Ja, ook zo'n 20 uur denk ik. Hoe kun je dat opbrengen als het je net een heel soort oplevert qua boetenwereld, zeg maar? Hè, qua die aandacht en qua yield en dat soort dingen. Ik denk dat het wel plezier en het geeft gewoon een kick. Als je zoveel bereikt, dan wil je gewoon telkens door en nog meer halen. En zolang ik nog geen wereldkampioen ben, kan ik nog veel meer. Dus ja. Valt het te combineren met oren werkzaamheden, squallen? Ja, ik werk. En dat valt eigenlijk... mijn werkgever is eigenlijk wel heel flexibel. Ja. Ik kan vrij krijgen voor toernooien. En mijn rooster wordt op mijn sport afgestemd. Dus dat gaat allemaal... tot heden gaat het goed. En mijn studie valt het ik te combineren. Want Doe heeft dus net een flexibele... Nee, ik zit niet op een topsportschool of zo, omdat ik al studeer. In principe wil mijn school heel goed meewerken, maar het is wel dat je echt lange dagen maakt. Dat je 's ochtends vroeg opstaat, 's avonds laat thuis. Ik woon dan ook op mezelf, dus je moet ook nog zorgen dat je eten krijgt. Het huishouden had ik nog nog stofzuigen en al. Oh, ja. Maar het is zwaar, maar zolang je het leuk vindt, is het te doen. Ja. Manon, ik wil trouwens even met jou waarom naar een 2000 zoon. Laten we even jaren was dat zeist. Ja, skileren gaat beter eigenlijk. Maar met schaatsen, afgelopen seizoen ging het heel erg goed. Maar dan hoeft gelukkig voor jou nog net te kiezen. Nee, nog niet, maar er komt wel een moment dat ik moet kiezen. Nou ja, ik zie hoe het dan gaat. Nou ja, dan ga ik daarop kiezen, denk ik. Nou Manon, de zeerste zou je heel oors uit, maar het is ook al aardig lang geleden. Hoe jong was ik nog best. Ja. Maar door zij van ik zal toch eens een keer moeten gaan kiezen tussen skileren en schaatsen. Net als mij, doe dan nog gewoon een reden in. Ja, ik denk dat ik daarop terug moet komen. Ik doe nog steeds beide. En, begint eigenlijk nou het seizoen weer. Ja, ik ben ook van plan dat wel te blijven doen, ja. Is dat te combineren? Want... Ja, vind ik wel. Er zijn genoeg voorbeelden inderdaad die ik kan noemen. Als je wilt dat ik die ga noemen. Dat is Michel Mulder, schaatsen en skileren, wereldkampioen skileren. Ja. Tweede op het WK met schaatsen. Versterkt het elkaar? Ja, weet je, hij is mijn teamgenootje. En je ziet dat gebeuren. Dus dan weet je gewoon dat het kan. En nou ja, zo zijn er nog een paar jongens die het goed doen. Ja. Dames zitten er ook bij die gewoon beide goed meekomen. Dus ja... Maar ik zei het ik, omdat er eigenlijk dus nooit rest is. Ik neem aan dat, misschien bij ik wel net, maar normaal bij sporten heb je ergens wel even een restperiode, kun je weer opbouwen. Ja, klopt. En ook knalst van de skielerij gewoon hup in de... Ja, nou ja. Ik neem wel een paar weekjes rust ertussen. En dan geef ik mezelf even de kans om op adem te komen. En soms geef ik mezelf even de kans om ziek te worden. Dat is niet slim. Maar... je moet na een paar weken gewoon weer beginnen. En eigenlijk draai ik gewoon 2 seizoenen. En dan draai ik 2 jaar in 1 jaar. Ja. En zo zie ik het ook wel. Ja. Wat is die doel dit jaar nog? Aankomend weekend rijd ik de Holland Cup. En daar hoop ik me te plaatsen voor het NK over een paar weken. Dat wordt die grote doel. Veerle. Veerle. Wat is die grote doel? Nou, mijn doel ligt nog wat verder weg. Dat is eigenlijk het EK in 2013. Dit seizoen begon in een nieuw team. Dus we moeten wel zorgen dat we ons daarvoor kwalificeren. Ja. Maar dat en dan een podiumplek? Het wordt wel heel moeilijk. We hopen ons eerst maar te kwalificeren. En dan zou finale mooi zijn. Maar omdat we zitten in een nieuw team, wennen. Dus dat zullen we zien hoe het loopt. Ja. En die doel, Miranda, dus die is nou je 50ste... Dat moet omhoog natuurlijk, hè? De invalrichting 20 wil ik sowieso die kant op gaan. Dus, richting de top 20? Ja, dat is wel het doel. Lange termijn dan. Of ietsje langere termijn? Nee, 2013 komen de World Cups weer. Dus dan is het weer punten zien te krijgen. Oké, dank u wel voor je komst hierheen. Het was leuk. Want zo vieren het Bobbeslag Café. Na je weekend dan ben we er weer. Dan met oren gasten en ik oren sporten. Nou dadelijk skeer je naar het Nijse Jood. Een heel mooie jongen te wensen. Doeg!